Mijn huis is botergeel. En het heeft luiken in hardgroen. Het staat aan een park met platanen, acacia's en oleanders. Het huis glanst in de zon en daarboven is een blauwe hemel. Daarbinnen kan ik leven, ademhalen, nadenken en schilderen. Het heeft wit gekalkte muren en een vloer van rode plavuizen. Beneden zijn 2 ateliers en in één ervan is ook een keuken. Boven is aan de ene zijde mijn slaapkamer, heel eenvoudig gemeubileerd met meubelen van vurenhout, een bed, een tafel en 2 stoelen met rieten zitting. Aan de witte muur heb ik een aantal portretstudies gehangen. Aan de andere zijde is de logeerkamer, heel deftig en elegant ingericht, met meubelen van notenhout, een bed, een toilettafel en een ladekast. Ik ben van plan om in dat hele kleine kamertje enorme doeken op te hangen van boeketten zonnebloemen. Als je het raam open doet, kijk je uit over het park waar je de zon kunt zien opkomen. Buiten waait een harde wind, dus ik moet mijn schildersezel stevig vastzetten. Het doek klappert in de wind, waardoor ik het penseel niet meester ben. Maar het resultaat is verbluffend. Ondanks de wind, de zon en de nieuwsgierigheid van de mensen werk ik zo goed en zo kwaad als het gaat en lukt het me om het meest essentiële op het doek te zetten. Jij geeft me geld en ik geef je er schilderijen voor terug. Ik ben van jou afhankelijk, daar kunnen we niets aan veranderen. Jij bent veroordeeld tot de handel en ik ben aan 1 stuk door bezig met schilderen. Toch hoop ik dat je over enige tijd zult beseffen dat wij dit kunstzinnigs samen hebben verricht. Mijn ogen zijn zo vermoeid en mijn hoofd is leeg. Ik ben niet ziek, maar ik moet goed eten en een tijdje rust houden, want als ik zo doorga, dan stort ik in. Met pijn in mijn hart verneem ik dat je het niet goed maakt. Je zult wel weer te veel gewerkt hebben en vergeten zijn om je lichaam te verzorgen. Wat me somber stemt, is dat je je geld aan anderen geeft. Ik zou willen dat je het voor jezelf hield. Trouwens, van je vriend, de kunstenaar Gauguin, heb ik een doek verkocht. Voor 500 francs. Ik zal je het geld sturen, zodat je het aan hem kunt geven. De behoefte aan schilderen
sloop me geestelijk en lichamelijk. Dat de schilderijen niet verkopen, daar kan ik niets aan doen. Gauguin en ik, we gebruiken hele goedkope verf. We spannen zelf de doeken op en we prepareren ze. Ik geloof dat er een dag zal komen dat we zullen verkopen, maar nu niet. Nu verdien jij het geld en ik geef het uit. Dat doet me pijn. Maar die kwestie van het geld en de verkoop van de schilderijen bestaat voor mij niet. Het geld dat je me schuldig bent, hoef je me niet terug te betalen. Wat ik je toewens, is dat je je geen zorgen maakt. Van mijn verdiensten kunnen we leven. Als we maar niet te veel uitgeven. Zuinig zijn en het kalm aandoen, dan kunnen we het enige tijd volhouden. Gauguin en jij werken zo hard. Als je geen geld hebt, niet genoeg te eten of ziek bent, waarschuw me dan alsjeblieft. Gauguin en ik werken aan 1 stuk door, tot we uitgeput zijn. Dan gaan we naar het café en daarna vroeg naar bed. Zo is ons bestaan. Ik heb 2 grappige studies gemaakt. Op dun doek met hoge impasto's. Het ene stelt mijn stoel voor bij daglicht. Met op de zitting een pijp en wat pijptabak. Op het andere schilderij staat de stoel van Gauguin bij nacht. Met op de zitting een kandelaar met kaars en 2 boeken. Het is nu winter. Af en toe breekt de zon nog door de wolken heen. Ik werk binnenshuis en schilder uit mijn hoofd. Aan kou heb ik zo'n hekel, maar de zomerse hitte, die hindert me niet. Ik heb het idee dat Gauguin teleurgesteld is in mij. Het gele huis bevalt hem niet, noch de stad. Zowel hij als ik hebben ernstige problemen. We voeren geladen gesprekken over kunst.
Ik blijf nog enkele dagen in het gasthuis. Als mijn hoofd tot rust is gekomen, keer ik terug naar huis. Ik vraag je om je niet ongerust te maken, want dat kan ik er niet bij hebben. Dat je die treinreis hebt gemaakt, dat was toch niet nodig geweest? Het gaat me lichamelijk goed. Het was niet meer dan een kunstenaarsverdwazing. Na het afsnijden van mijn oor heb ik hoge koorts gekregen. Maar ik heb mijn eetlust weer terug. De spijsvertering is in orde, mijn bloed is beter en mijn hoofd komt tot rust. Dat ik ziek ben geweest en jij die verre reis hebt gemaakt. Vergeet het nou maar, het is voorbij. Hoe voel je je? Vertel het me toch. Ik heb zo lang geen brief van je ontvangen en ik wacht en wacht in onzekerheid. Vertel het me toch, zodat ik je kan helpen zoals jij ook mij geholpen hebt. Jo en ik, wij zijn zo gelukkig samen, terwijl het met jou zo slecht gaat. Dat spijt ons zeer. We hebben als broers van jongs af aan een sterke band gehad. En Jo had zich voorgesteld dat jij voor haar ook een broer zou kunnen zijn. We hopen dat je over enige tijd weer in gezondheid kunt schilderen. In ons appartement hangen jouw schilderijen aan de muur. Ze zijn zo vrolijk en hebben iets natuurlijks. Ik wil je wel komen opzoeken, maar het is zo ver. Het ontbreekt me aan tijd en ik vraag me af of mijn bezoek van enig nut zou zijn. In je goede brief bespeur ik zoveel bezorgdheid over mij, dat ik niet langer kan zwijgen. Ik ben bij mijn volle verstand, als de broer die je kent. Ik moet je vertellen wat er is gebeurd. Een aantal mensen heeft een verzoekschrift overhandigd aan de burgemeester
En daarin staat dat ik niet in vrijheid leven mag. De burgemeester heeft de commissaris van politie ingeschakeld die me vervolgens gevangen heeft laten nemen. Nu zit ik achter slot en grendel opgesloten, zonder dat mijn schuld bewezen is. Als ik mijn verontwaardiging zou uiten, zullen de mensen me voor een gek houden. Dus houd ik me in, hoop en heb geduld. Dat de mensen zich tegen me keren, was een klap in mijn gezicht. Ik ben ziek, het is laf van hen. Ik heb niets om me af te leiden. Zelfs het pijproken is me verboden. Ik denk dag en nacht aan jullie, aan de familie en vrienden. Er zijn zoveel problemen voor mezelf en voor jullie. Ik verhul niet dat ik liever dood zou zijn. Ik mis het schilderen. Ik wil binnenkort in de boomgaard werken. Kun je me alsjeblieft tubus verf opsturen? Aan het einde van de maand wil ik naar het krankzinnigengesticht. Ik kan niet meer leven zoals voorheen. Geïsoleerd, bezig in het atelier. Dan naar het café, het restaurant, schilderen, café, restaurant. En dat met de kritiek van al die mensen om me heen. En met een andere kunstenaar samenleven is heel moeilijk en geeft een zware verantwoordelijkheid. Ik heb alle meubelen laten opslaan. De schilderijen heb ik opgerold en aan jou opgestuurd. Met zoveel liefde heb je me dit alles geschonken. Alleen jij hebt me al die jaren ondersteund. Dat stemt me droevig. Ik heb jou weliswaar geld gegeven, maar jij hebt me ook veel gegeven. Je schilderijen en je broederschap. Geld is niet belangrijk, maar broederschap. Dat jij in een inrichting wil gaan, dat stemt me verdrietig. Je brief verraadt namelijk geen enkele geesteszwakte. En dan toch naar een gesticht, dat doet me pijn. Jo heeft ons appartement zo gezellig ingericht. Jouw schilderij van de zonnebloemen is zo mooi. Het is net zijde geborduurd met gouddraad. Prachtig. Jo en ik, wij voelen ons echt gelukkig samen. Als ik jouw vriendschap niet zou hebben, dan zouden de mensen met al hun kritiek
mij tot zelfmoord kunnen brengen. Nu staat er in het boek van de beroemde Engelse schrijver Dickens dat als je een goed glas wijn drinkt, brood met kaas eet en een pijp rookt, dat dan de gedachten aan zelfmoord vanzelf verdwijnen. Nee, ik sla een andere weg in. Ik ga naar Afrika. Ik geef me op voor het Vreemdelingenlegioen. Voor 5 jaar. Dat helpt ook niet. Maar om nu elke maand 100 francs te moeten betalen aan de inrichting, dat is toch ook zonde? Waarom wil jij naar Afrika? Heb je spontaan zin gekregen om legionair te worden? Nee, dat is het niet. Je hebt al 3 maanden niet geschilderd. En nu vraag je je af of je misschien nooit meer tot schilderen zult komen. En dat ik je moet onderhouden. Jij vraagt je af hoe je me dat geld ooit zult kunnen terugbetalen. Houd toch op met dat gepieker. Ik heb vorig jaar goed verdiend en ik kan je onderhouden net als vroeger. Die hoofdbrekens zijn dus niet nodig. Jij bent ziek in je hoofd door geldtekort en een zwaar leven. Vroeger voelde ik een angst en een afschuw voor waanzinnigen. Maar nu ik hier ben, is die angst al sterk afgenomen. Er is hier weliswaar voortdurend geschreeuw en gekrijs, als van beesten in een dierentuin. Maar ondanks dat helpen de mensen elkaar. Als de een een aanval krijgt, helpt de ander en andersom. Als ik buiten in de tuin aan het schilderen ben, dan komen ze allemaal kijken. Ze stellen zich bescheiden en beleefd op. Heel wat beter dan de burgers van de stad. Ik heb het idee dat ik hier lang zal blijven. Het is hier zo rustig. En ik kom eindelijk aan schilderen toe. Ik hoop dat je verblijf in de inrichting je krachten zal doen wederkeren. Het doet me trouwens denken aan iets wat ik gezien heb in Parijs. Een weg voerde de heuvel op. Er was een rijtuig met 4 span dat omhoog moest. Maar halverwege raakten de paarden uitgeput en het span moest keren. Onderaan de straat gekomen keerde de koetsier weer om. Hij sloeg de paarden met zijn zweep en dit keer kwamen ze zonder problemen boven. En zo is het ook met jou. Ik heb pas 2 kisten met schilderijen gevuld. Ik heb ze uit de lijst gehaald en opgerold en de kisten aan je opgestuurd. Er zit een hoop knoeiwerk tussen, maar ik heb ze toch maar opgestuurd en aan jou is de keus. Gooi maar weg wat er niet mee door kan. Ik heb de kisten in goede orde ontvangen. Alles is onbeschadigd aangekomen.
al jouw schilderijen. Ze zijn niet mooi en niet fijn, maar zo treffend en dicht bij de werkelijkheid. Ik hoop dat je verblijf in de inrichting niet van lange duur zal zijn. Want om zo omringd te zijn door al die gekken, dat lijkt me geen pretje. Vertel me eens, hoe is het daar? Word je goed verzorgd? Is het eten voldoende? Hoe is het onderling contact? En wat zie je van de streek? Het is hier heus goed. Ik heb een klein slaapkamertje en door de tralies heb ik het uitzicht op een ommuurd korenveld waar 's morgens de zon op komt. In de inrichting staan wel 30 kamers leeg. Dus ik heb er 1 kunnen bemachtigen waar ik in kan schilderen. Het eten is maar zo. Het ruikt een beetje muf. Net zoals in die restaurants in Parijs. Die kakkerlakkenrestaurants. Zo ruikt het eten hier ook. Als ik zo naar je schilderijen kijk, dan vraag ik me af wat er in je hoofd omgaat. Je schilderijen hebben een zeldzame kleurenkracht. Je hebt je gedachten over de natuur en het leven op het doek gezet. En daarbij ben je tot diepte, verte en hoogte gegaan waar duizelingen onontkoombaar zijn. Als je je in die mysterieuze contraien waagt, kun je in de war raken. Ga niet te ver. Ik zou liever zien dat je je aan de natuur houdt en concreet schildert.
Ik heb je een brief gestuurd met 10 francs erin. Heb je die soms niet ontvangen? Je geeft altijd snel antwoord. Maar nu heb ik lange tijd niets van je gehoord. Dat maakt me zo ongerust. Wij zijn veel meer dan broers. Houd toch vol. Zonder jou kan ik niet. Ik was buiten aan het schilderen op een winderige dag. Toen ik opeens in de war raakte. Ik verwacht dat die aanvallen steeds erger zullen worden. Het is vreselijk. Ik heb al 4 dagen niet kunnen eten vanwege een opgezette keel. Ze zeggen dat ik vuil van de vloer heb gegeten, maar ik kan me niet meer herinneren. Ik kan het niet meer volhouden. En de hoop op beterschap, die heb ik opgegeven. De tekening die je gemaakt hebt van het uitzicht uit je raam, dat korenveld, is prachtig. Ik hou van korenvelden. In Parijs heb je die niet. Daar zijn ook geen boeren. Wanneer het koren wordt geoogst of de aardappelen gerooid, dat weet ik niet eens meer. In Parijs ontmoet je weliswaar veel mensen met wie je interessante gesprekken voert, maar ik heb daar soms genoeg van. Ik zou graag Parijs willen verlaten, maar dat kan niet. En daarom vind ik het zo heerlijk om die tekening van jou daar aan de muur te hebben hangen.
In die maaier zie ik het beeld van de dood. En in het gemaaide koren de stervende mensheid. Maar er schuilt niets droevigs in. Kijk maar, de zon dompelt alles onder in een fijn gouden licht. Het is al heel lang prachtig weer. En ik zit maar binnen, al 2 maanden. Ik durf niet naar buiten, ik weet niet waarom. Die lege velden geven me een gevoel van diepe eenzaamheid. Jo is bevallen van een hele mooie jongen. Hij schreeuwt en krijst aan 1 stuk door, maar hij is gezond. Ze heeft wel veel pijn gehad, want haar vliezen braken te vroeg. Gelukkig hebben we een hele rustige dokter die niet meteen naar de verlosstang grijpt. De jongen heeft helblauwe ogen en met dat mutsje op en die bolle wangen lijkt hij precies op die baby die jij geschilderd hebt. Waarom kom je niet naar Parijs om Jo en de baby te zien? Maar reis dan niet alleen. Onderweg kun je overvallen worden door herinneringen en in de war raken. Het lijkt me beter dat je je door iemand die je kent laat vergezellen. Reis dus niet alleen, maar met z'n tweeën. Moet ik me door iemand laten vergezellen, maar dat wil ik helemaal niet. Ik ben toch zeker geen gevaarlijk beest. Mocht ik in de war raken, dan wacht ik wel tot het volgende station. En daar komt dan wel iemand om me te helpen. Daar heb ik geen enkel probleem mee. Ik kom zeker naar Parijs.
Wat een lawaai en chaos in Parijs. Hier in het oude dorpje is het zo mooi, met al die oude huisjes met strooien daken. Ik heb hier een dokter ontmoet van wie ik onlangs een portret heb geschilderd. Het is een verstandig man die veel van kunst weet. En daarom wil ik met hem samenwerken. Ik heb een schilderij gemaakt, een staand formaat, van de dochter van de dokter aan de piano. En een ander doek, een liggend formaat, van een korenveld. Het ene is geel-groen en het andere roze. Ze zijn complementair. Maar dat verband hebben de mensen nog niet opgemerkt. De baby is zo ziek geweest. Wij maakten ons ernstige zorgen. Aan één stuk door, dag en nacht, was hij aan het huilen en aan het jammeren. Ik voelde me zo machteloos. Het gaat nu veel beter met hem, tot onze grote opluchting. Ik heb een groot respect voor Jo. Ze is een echte moeder. Maar haar leven is zo zwaar. Wij vragen ons van alles af. Moeten we verhuizen naar de eerste verdieping? Of zullen we naar jou gaan? Of terug naar Holland? Ik werk de godganselijke dag en ik verdien zo weinig. Ik heb ook geen ander werk. Mijn bazen zijn echte schrapers en ze behandelen me als een beginneling. Ik heb het maar te slikken. Want als ik zou zeggen wat ik denk en mijn eisen zou stellen... Nee, dat durf ik niet. Ik kan beter mijn eigen zaak opzetten, onder mijn eigen naam. Ik denk dat ik dat ga doen. Hoewel... Vincent, kom alsjeblieft bij me op bezoek. De wervelwind die jullie treft, treft ook mij. Mijn God, wat moet ik doen? Ik doe mijn best om goed gehumeurd te zijn, maar het lukt me niet meer. Mijn leven lijkt op een boom waarvan de wortels zwaar zijn aangetast. Jullie weten toch dat ik heel hard werk, net als jullie. Sinds ik terug ben gekeerd uit Parijs ben ik aan één stuk door aan het schilderen. Tot het penseel uit mijn hand viel. Ik ben bezig met 3 doeken van korenvelden onder woeste luchten. Ik probeer er eenzaamheid in uit te drukken. Ze zijn rampzalig. En toch bewaren ze hun kalmte. En dat, Theo, hebben wij samen bereikt.
Moeder, lieve mama, ik ben zo bedroefd. Ik kan het niet op papier zetten. Me uiten op papier helpt helemaal niet. Mag ik alsjeblieft bij u op bezoek komen? Ik heb zo'n pijn in hoofd en hart. Dat gaat nooit meer over. Vincent zei dat hij wilde gaan. En nu is hij gegaan. Zijn leven was zo zwaar. En nu betoont iedereen respect aan zijn talent. Hij was van jongs af aan, mijn leven lang, zo mijn eigen broer.